Hey, wakker worden. We willen jullie iets laten zien. Kom mee. Hoi, ik ben Romy. En ik ben Julie. We zijn vandaag in Cumulus in Maastricht. We hebben hier een funspot voor jonge mantelzorgers. Kom maar mee. Hey Romy, weet jij eigenlijk wat jonge mantelzorgers zijn? Jonge mantelzorgers zijn kinderen die zorgen voor een familielid die een handicap heeft of een ziekte. Wat doe jij dan voor je broer? Ik help hem met kleine dingen, zoals bijvoorbeeld een puzzel pakken of met het spelen. Of af en toe help ik hem met aankleden. Maar ook bijvoorbeeld eens met een infuus, met de spuit. Hey Julie, voor wie zorg jij? Ik zorg voor mijn broer. Hij is autistisch en heeft het syndroom van Down. En waarmee help jij hem dan? Ik help hem ik pak spelletjes voor hem en ik geef hem bijvoorbeeld pilletjes als ik moet slapen, dat soort dingen. Dit is Tanja van Steunpunt Mantelzorg. Vertel hier eens wat over. Ja, Steunpunt Mantelzorg organiseert heel veel activiteiten voor jonge mantelzorgers, maar ook voor volwassen mantelzorgers. En vandaag zijn we bij een funspot voor jonge mantelzorgers van 7 tot 12 jaar. En ja, die organiseren wij omdat wij het fijn vinden als andere jonge mantelzorgers elkaar kunnen ontmoeten en iets leuks samen kunnen doen. En soms kom ik bij mensen thuis, zoals misschien bij jouw broer, bij jouw ouders thuis. Als er wat extra zorg en hulp nodig is voor de verzorging en begeleiding van jouw broer, dan ga ik samen met jouw ouders kijken hoe we dat kunnen doen. Dit is Sanne. Ze heeft in een filmpje meegespeeld over jonge mantelzorgers. Vertel er eens iets over. Nou, in dat filmpje zie je echt hoe de jonge mantelzorgers thuis met de situatie moeten omgaan en wat ze allemaal moeten doen. En het filmpje heet Trots op Anne en ik denk dat we er beter nou even naar kunnen gaan kijken. Oh, dat is echt een moeilijk proefwerk. Ja, ik denk echt niet dat we voldoende hebben. Ik ook niet. Laten we hem hopen op het beste. Trouwens, ga je mee naar Pinkpop? Ik weet niet of me dat gaat lukken. Waarom niet? Noël en ik gaan wel. En het lijkt echt superleuk als je meegaat. Ja, ik kan het niet maken. Ik kan mijn moeder niet zo lang alleen laten. Oh, dat zou echt heel jammer zijn, want er komen echt super gave bands. Ja, misschien een ander keertje. Maar ik moet nu gaan. Mijn moeder moet naar het ziekenhuis en ik ga mee. Ik ben benieuwd wat de dokter gaat zeggen. Ja, ik hoop wel dat het allemaal goed is. Ja, ik hoop het ook. Kom je trouwens vanavond bij ons eten? Oh ja, dat lijkt me superleuk. Oké. Hoe laat zijn jullie terug? Rond 5 uur ongeveer. Oh, oké, dan zie je me wel aankomen. Oké, is goed. Hoi. Hoi. Het eten is bijna klaar, dus... Ruikt al goed. Ja, dank je. Hey Demi. Oh, dat is lang geleden. Hoe is het? Goed? Gaat het met die? Oh, zo op zijn donks. Ja. Het gaat wel. Ik ben vanmiddag in het ziekenhuis geweest. Ja, ik had het gehoord. Uitslag al terug? Nee, de dokter zei volgende week of zo, maar eigenlijk verwacht ik er ook niet veel van. Dat is wel jammer. Ja. Oh. Kom, hey, je blijft lekker eten? Ja, gezellig. Oké. Anne, is het klaar, het eten? Ja, het is bijna klaar. Ja? Kunnen we aan tafel alvast? Goed. Als je me even kunt helpen? Ja. Zeg maar. Zo? Ja. Dankjewel, dankjewel. Normaal gesproken ben ik alleen op de fiets als Anne er is, maar jij helpt me prima. Zeg, vertel eens, hoe is het op school? Ja, heel druk. Maar ja, binnenkort een paar dagjes vrij. Wil ik graag naar Pinkpop. Pinkpop, leuk!
Anne, hoor je dat? Pinkpop. Is dat iets voor jou? Ja, ik zou het wel heel leuk vinden, maar ja, wie zorgt er dan voor jou? Drink? Ja. Maar we kunnen eten. Zeg maar, Anne, de Pinkpop is toch wel leuk om naartoe te gaan. Ja, maar dat is wel zo'n goed doel. Ja, wie helpt jou dan met douchen als je een slechte dag hebt? Ja, nou, dan heb ik geen slechte dag. Dat kan toch best meevallen allemaal. Ik vind het wel leuk. Ja. Het is toch zo'n schat, hè? Ik zou niet weten wat ik zonder hem moest. Kun jij goed koken, zeg? Ik kan nog geen ei bakken. Kun je echt niet mee naar Pinkpop? Ja, mijn moeder vindt het vervelend om een beroep te doen op anderen. Ik wil haar daarmee niet belasten. Ze heeft ook zoveel zorgen aan haar hoofd. Ik denk trouwens niet dat Anne meegaat naar Pinkpop. Wat jammer, vanwege haar moeder. Ja, ik was gisteren bij ze eten en het gaat echt niet goed met haar moeder. En ze moet ook steeds meer voor haar moeder zorgen en steeds meer thuis doen. Ja, echt respect voor die meid. Ze heeft haar school, haar dansen, het huishouden en voor haar moeder zorgen. Komt haar vader echt niet meer thuis? Nee, volgens mij heeft hij gewoon een nieuwe vriendin. Eigenlijk moet Anne gewoon mee naar Pinkpop. Ze heeft wel een uitje verdiend. Ze zorgt bijna alleen maar voor haar moeder. Ja, eigenlijk wel, ja. Weet je wat? Ik denk dat ik haar moeder ga bellen. Want als ze meegaat en er wordt niet voor haar moeder gezorgd, dan heeft ze ook geen plezier. Ik ga het gewoon regelen. Ja. Super dat je familie uit de brand heeft geholpen. Ja, lief hè? Je moet ook niet alles alleen willen doen. Daar zit wat in. Er komt de bus. Oké. Je hebt in de film meegespeeld. Hoe was dat? Dat was erg leuk. Ik herkende mijn thuissituatie ook in die thuissituatie. Dus het was ook erg realistisch. Het was echt leuk om te doen. Ik zie dat je een lintje hebt gekregen. Waarom? Ik heb het lintje gekregen omdat ik thuis veel doe voor mijn vader en mijn zusje. En ik wist er eigenlijk helemaal niks van. We gingen naar het gemeentehuis op de Koninginnedag. En ineens kreeg ik het kinderlintje. Het was leuk, maar ook een hele grote verrassing. Gaan jullie mee naar buiten? Dan zijn ze bezig met de funspot. Oh, wat stinkt het hier naar verf. Dit is Gislerne van Kaleidoscoop. Ze zijn nu achter ons bezig met een funspot. Vertel er eens iets meer over. Ja, de funspot van vandaag is workshop graffiti hier bij Cumulus. We doen vaker van dat soort activiteiten. En vandaag hebben we workshop graffiti op grote schilders zoeken. En iedereen maakt iets persoonlijks. Persoonlijke letters die betekenis hebben voor hun. Of iets van symbolen wat ze belangrijk vinden. En we hebben het heel gezellig zoals je ruikt. We hebben lekker veel verflucht, maar er worden hele mooie resultaten gemaakt. Dus, Ik ben Sarah en ik zorg voor mijn broer Matthijs en die is verstandelijk gehandicapt. Hoi, ik ben Merel en dit is mijn kleine zusje Mara. We zijn de mantelzorger van mijn vader omdat hij een ongeluk heeft gehad op zijn werk. En dat vinden we heel erg.
Hoi, ik ben Ruben. Ik ben vandaag vrijwilliger bij deze activiteit en als jonge mantelzorger zorg ik voor mijn vader. Hoi, ik ben Dominique. Ik zorg voor mijn zusje Florence en ik doe spelen. Hallo, ik ben Edo. Ik zorg voor mijn opa omdat hij niet meer goed kan denken. Hoi, ik ben Ida. Ik ben een mantelzorger en ik zorg vandaag ben ik er voor de kinderen als een vrijwilliger. Hallo, ik ben Casper en ik zorg voor mijn broer Mathieu. Hoi, ik ben Floor en ik zorg voor mijn zusje. Hoi, ik ben Dre. Ik zorg voor allebei mijn ouders omdat ze gehandicapt zijn. Hallo, ik ben Sabrina, ik ben 8 jaar en ik zorg voor mijn gehandicapt zusje. Oké, allemaal. Ik wou tegen jullie nog even iets zeggen. Ik vind dat jullie echt super gewerkt hebben. En het vooral goed hebben gekeken naar hoe het moet. En dan krijg je ook zo'n super resultaat. Ik vind het echt heel erg leuk geworden. En ik vond het ook heel gezellig. Ik hoop dat jullie dat ook vonden in ieder geval. Wat vond jij ervan, Romy? Ik vond het ook superleuk. En ik hoop dat jullie ook allemaal een goede indruk hebben gekregen over wat jonge mantelzorgers zijn. Yeah!